de Adelaar van Toledo, de Bakker van Saint-Méan, de Buffel uit Babel, de Welp van Vlaanderen, de Metselaar van Friuli, de Smid van Grisolle, de Hinde van Hogeveen, de Gems van de Abruzzen, de Killer van Spoleto, de Boemeltrein van Kasterlee, de Keizer van Biafra, de Witte van Egen, de Engel van het Gebergte, de Condor van Varsseveld, de Buizerd van Bergamo, de Locomotief van Mantova, de Vlinder van de Andes, de Stier van het Noorden, de Beer van Pamplona, de Arend van Atliswil, de Krachtpatser van Monza, de Kangeroe uit Everbeek, de Zwarte van Tervuren, de Leeuw van Vlaanderen, de Adelaar van Hogerheide, de Vlo van Puglia, de Witte van Elslo, de Rosse van Rostock, de Speer van Rijsbergen, de Beul van het Heiken, de Keizer van Herentals, de Zwarte van Bragen, de Grote van Steenbergen, alsmede de Kleine van Meren. Maar de grote vraag is, wie wordt de nieuwe reus van Rotterdam?